Dat weet ik het niet. Ik kan wel weten. Er zit geen chocola in, hè? Of amper cacao. Nee, kijk. Geef- en neemkastje. Wie leuk is dat nou? Kijk nou. Moeten we straks nog pannenkoek maken, Toes? Maar ook handig, Mitch. Mag ze een bloedneus krijgen dadelijk. Ik heb ook chocolade fondue, of nee, kaas fondue. Maar wie leuk is dit? Dat hier mensen wonen die schijnbaar het idee hebben opgevat te deilen. Alleen de gedachte is al geweldig. En dan wordt ze gewoon beneden naar de mensen die hier wonen. Hopelijk zien ze toes. Pas op de kat. Oh. Hier woont een verwend katje. Dat is een hond wat ik huur. Hallo. Niet Jij dat aan het werken? aan het werken. Dan moeten we een keer terugkomen, denk ik. Vrees ik. Zou je wel een keer terugkomen? Kunnen we u blij maken met een chocolaatje? Kijk, want wij zijn ook wel van het... Ik zie jullie wel vaak op de televisie. Kanaal 1, onderweg. Zie ik jullie wel eens vaker. Ik zeg ja, Neem er gerust 2, hè? ja, ik neem nog wel 2. Ik ben wel een chocolade. Kijk, ja, wie niet? Dus op één bit kun je niet staan, hè? Nou, moet er nog een iemand bij. Ja. Nou, en aangezien ik van mijn moeder geleerd heb om niet met volle mond te praten... Maar heb ik ook geleerd van mijn moeder. Nou, dat blijkt. Maar ik kou het wel even door. Meneer Marbus, Ja. dat is een aparte naam. Nou, Waar komt hij vandaan, Marbus? ik ben geboren in Utrecht. Ja, Vlak bij het spoor. Achter het spoor. dan denk ik aan treinen, Mijn vader. niet aan bussen. Nou, ik heb zelf ook een modeltrein boven staan. Een serieuze, Ja, van Merkelen. met huisjes en bergen. En, Nou, ik ben ermee bezig. Ik heb een tafel bijna van 4 meter lang. mogen we dat zien? Kom maar kijken. Kom maar naar binnen. Nu we er toch zijn. Het is mooier als je het ziet. Dan hebben we mazzel dat u thuis bent. Oh, maar dit is nog hevig under construction. Ja. Wacht, blijft u hier staan? Dan ga ik hier staan. Hij rijdt wel al. Ja, die twee allebei. Dit is een mobile station. Hoe noemen ze die? Mobile station. Een mobile station. Dat is voor digitaal. Oké. Zal ik dat zien? Dat is die en dat is die. Zijn dat de opstartgeluiden of zo? Dat zijn opstartgeluiden. Maar ik krijg er nog een mooi geluidje erbij bij inzetten. Laat me. Let op, hè? Bitte einsteigen. Türen schließen selbsttätig. Vorsehen bei der Abfahrt. Ja, dat vind ik dan weer een beetje... Ja, Dat u dat met de hand moet doen. Dat moet ik nog helemaal aansluiten. Dan. Oh, oké. Gaat hij daaronder langs? Kijk, daaronder. En dan knalt hij bovenop de NS. Nee, gaat er langs. Kijk, komt hij hier weer op aan? Gaat hij erboven langs? Maar hoe grappig is dat? Dat hij, als hij op gaat trekken, dat geluid synchroon loopt. Of althans,
dat hij ook dat geluid maakt van een optrekkende Kijk, trein. en als ik hem nou stil zet, hoor je hem straks. Pieter Aussteigen. Ja, nee, hoor maar. Moet je opletten. Deurtjes open. Nee, stopt hij mee. Oh zo. Dan stopt hij mee. Dan staat hij gewoon Dan heeft vast. hij zijn laatste adem Heeft hij de uitgeblazen. laatste adem uitgeblazen. Goh. Hoe vind je hem? Maakt de NS ook geluid? Ja, die maakt ook geluid. Maar moet ik eerst even hem terugzetten. Zo maakt hij geluid. Dan hoor je niks meer, hè. Dan heb je ook geen geluid meer, hè. Dit is het rangeren, hè? Dat hoort eigenlijk... Wat ik nou aan bezig ben, is het rangeren gedeelte, hè. Kijk. Dan zet ik die weer terug. En dan ga ik terug. Oh, dat doet hij niet piep, piep, piep. Nee, ik ga hem gewoon terug. Wacht, ik zet even de... Is dat goed? Ja, het zat wel in. Kijk, dan ga ik hem terug. Dan ga ik hem terugzetten op die baan waar hij hoort. Dat is ook een beetje mee met helpen. Oh, want hij moet bergop. Je moet bergop, hè. Je moet oppassen dat hij niet ernaast zit. Even kijken wat hij doet. Hier hoor je dat hij... nou zit hij daarnaast, hè? Hij zit er ergens naast. Ja, ik weet dat hij ernaast zit. Wij zitten er ook wel eens naast, hoor. Ja, dat is niet erg. Bij uw buren, die waren niet thuis. Oké, poging 2. 2. Ah, hij zit er nog naast. Ah, dat. Het eerste wagonnetje. Dat eerste wagonnetje, daarboven. Deze is het. Deze is het. Kijk, deze is het. Heeft ik zeker ingezoomd, hè, Mitch? De achterkant ervan, daar zit hij ernaast. Oh, de achterkant van de eerste. locomotief. Ja, daar zie ik het wieltje ernaast zitten. Ah, die? Ja. Dan is de vraag, heeft u zo'n lange armen? Ja, maar daar heb ik wel wat voor. Die zit toch even uitgerangeerd, hè? Oh, kijk! Daar heb ik iets op gevonden. Daar heb ik iets wat op gevonden. Dan kruip ik erop. Hij zit hier ernaast. Kijk, ik kan hem er wel afhalen hoor, dat is helemaal niet leuk. Dan zet ik die daarnaast, dat is niet zwaar. Die ligt gewoon thuis. Nu ga ik hem even terugschakelen. Kijk, dan ga ik nog die lok. Ja, ik dacht al, wat blijft de NS? Maar dat is altijd wachten op de NS, hè? Dat is normaal. Dat is normaal, ja, dat is normaal. Ja. Let op. Dan hoor je hem heel anders gaan. Dit is eigenlijk een trax is dit, hè? Een wat? Een trax. Een trax. Wat officieel ook rijdt. In Brabant. Rijdt die officieel naar Den Haag. Zijn, Kijk, en dan kan ik ook nog... hebben de treintjes altijd uw interesse gehad? Vroeger ook. Vroeger ook? Ja. Als kind? Ja, Ja? ik heb vroeger een stoomtreintjes gehad. Echte? Ja, maar dan moest je allemaal nog met die grote schakelaars werken en nog wat meer. En sindsdien heb ik dit baantje helemaal gelegd. Dat wordt officieel de industrietrein, dat gedeelte. Ja, dan gaat u DSM nabouwen. Ik ga een beetje de DSM nabouwen, ja. Ja. En dan komt dan hier, wat dat lage gedeelte is, komt nog een haven. Oh, leuk. Haventje, dit moet ik nog dichtmaken, dit vierkante stuk. Ik heb overal rondleiding liggen. Hier heb ik allemaal leidingen liggen, die liggen daar, die kabels. Om stroom door te krijgen. Helemaal door te krijgen.
Is er ook nog ergens ruimte voor een slachthuis? Nou, denk Dan ik wat niet. ik... Ja, dat is dat gedeelte. Oh. Dat is mijn computerwerk. Dat is mijn computerwerk. Het zou heel leuk zijn als ik daar nog een slaghuis erbij zet, maar dat is niet zo. Maar wat is de fascinatie voor slachthuizen dan? Oh, dat weet ik niet. Oké. Dan moet ik me Doorgeklikt en dan kwam je daar weer. Doorgeklikt. Maar, Maar ik ben ook van beroep ben ik een beetje natuurfotograaf, ben ik ook nog. Ik zit nog veel ook met fotografie in de natuur. dat is een foto van uzelf. Nee, dat is in het noorden van Limburg, bij het kasteel. Kasteeltuinen? Ja, kasteeltuinen. Kijk. In Assen is dat. Hey, Daar hebben ze een leiding in gelegd. En dan komt er een en andere mist uit die leidingen. En die legt dat over die plas heen. Die legt dat gewoon over die plas Heel heen. apart. Heel apart. hè? Wanneer moeten we terugkomen voor het eindresultaat? Dan moet je eigenlijk wachten. Ik moet daar nog opbouwen. Ik moet daar nog een stuk opbouwen. Ik moet daar nog het moet in die hoek, daar in die bocht. Daar komt nog een tunnel. Oké. Maar kom er eens over een 2 jaar kom er eens even terug. Als het goed kan. Als we dan nog bestaan. Ja, als jullie nog bestaan. Ja. Dan kom er eens terug. Dan heb ik die huisjes, dan heb ik die bergen allemaal klaar. En dan helemaal opgebouwd. Neem in de tussentijd dan, totdat het af is, nog een chocolaatje. Ik neem er 2 mee. Ja, precies.